We hebben jullie expertise nodig. We missen namelijk heel duidelijk de brug naar de consument. Het consumentdenken. Wat wil de consument nou echt hebben? Hoe krijg je mensen zover dat ze hun huis gaan verbouwen naar 0 op de meter? De concepten zijn er. Technisch kan het 0 op de meter. Maar het probleem is dat het nog niet aanslaat bij het grote publiek. Daarom organiseert de Energiesprong een wedstrijd. Welkom allemaal op de marketing en sales battle van Energiesprong. 6 teams gaan bedenken hoe ze 0 op de meter aan de man kunnen brengen. We kennen elkaar allemaal niet, we kennen elkaar nog maar net. Nou, werktuigen is gewoon aan de ene kant tuig, dus tegen de stroom in. En werken, dat zegt het woord gewoon al, gewoon aan de slag gaan. Het heet dus zo omdat wij in onze aanpak de bewoners centraal gaan zetten. De manier waarop mensen afwegingen maken hoeft niet die van ons te zijn. En dat is waar we ons in moeten verdiepen. Wij zijn team Spark Campus. Wat we moeten zien te maken is dat een bewoner iets gaat willen waarvan hij nog niet weet dat hij het wil hebben. Nou, wij zijn team Disrupt. Ja, we komen uit Enschede. Vandaag is eigenlijk een beetje ontstaan dat we de drie wijzen uit het oosten zijn. En Disrupt staat voor alles wat je verwacht en dan dat niet. Wij zijn team meneer Laan. We rijden wel een elektrische auto, maar je huis energie neutraal maken, daar denkt eigenlijk nog niet heel veel mensen aan. Ik ben Willem. Wij zijn Natine. Waarom heten jullie Ik Willem? Omdat wij denken dat dat de kern is van waar het in de bouw heen moet. Dat we dingen gaan maken die de klant gewoon wil. Maar hoe kom je daarachter? Voor ze aan de slag gaan, krijgen de teams een briefing. Dan het ei van Columbus, 0 op de meter. Het idee van je energierekening inruilen tegen een veel mooier, comfortabeler huis. Nieuwe schil, nieuwe keuken, nieuwe badkamer, nieuwe installaties. Waarde is iets totaal anders dan kosten. En je weet eigenlijk ook niet wat je echt krijgt. Zo werkt het niet. Maar hoe dan wel? Dat gaan ze uitvinden in 4 gemeenten. Dat zijn Zoetermeer, Den Bosch, Het Leur en Utrecht. De komende weken gaan de teams een strategie bepalen. Op 22 oktober moeten ze hun plannen presenteren en dan wordt ook bekend wie de winnaar is. Wordt vervolgd dus.